Wat een joekel, hè? Wat vies ervan? Mooi. Wat is hier zo mooi, jongen? Kun je dat uitlezen? Jawel, ze zijn heel groot en ze waren ook heel sterk. En ze zijn miljoenen jaar geleden uitgestorven. Vies dat net eng? Een beetje. Jo, ben je de loodsman? Ja, klopt. Ik heb het licht en geluid voor deze show bedacht. Maar behulp van LED-verlichting en gewone verlichting en bewegende verlichting proberen we de dinosaurussen wat leven in te blazen. Ja, nou ben ik wel benieuwd. Hoe wist je nou wat voor loot een dinosaurus maakt? Ja, we hebben een soort Jurassic Park zijn, hè? Dan, Zou het best dan net, toch? nee, dat gelukkig net. Nee, wat van internet hel je en wat onkel knippen en plakken. En gelukkig weet niemand hoe ze klonken hebben, dus niemand kan iets inpraten. Ja, de geluiden maken die het ook spannender. Ja, vind ik wel. En volgens mij zijn die botten echt gevonden. Eigenlijk, dino's bestonden heel lang. En je weet er al behoorlijk veel vanaf. Ik heb het ook al thuis. Heel veel. Zulke grote? Nee, spiritus of zo. En wat is je favoriete? Zit die er ook bij? Ja, de T-Rexaurus, die kop. Wat is dit? Een T-Rex volgens mij. Ziet er maar eng uit. Ja, maar die kan de bek open. Die kan de bek gewoon open doen. Gewoon naar beneden, dan gaat hij weer terug. En dan gaat hij weer open en dan gaat hij weer terug. Volgens mij is dat de ruigtand T-Rex. Twee dagen is de ruigtand. De ruigtand betekent T-Rex. Je kan hier wel gids worden in het museum. Ja. Ja, precies. Gewoon wat meerdere foto's ervan. Ja. Zijn mijn 3 gitaren ze gestolen. En de backends en pedalen van een maat van me. Van vrijdag op zaterdag. 's Nachts. We hadden een feestje van mijn huisgenoot. Alle beste maten uitgenodigd. En ik zei nog tegen hem onder het eten. Ik zei, ik zet eventjes mijn gitaar. Dus ik zet ze even beneden in de berging. Want ik zei, voor hetzelfde dondert er een glas bier of zo overheen. Ik zei, dat moeten we niet hebben. En ja, de volgende dag word je gewekt. Nou jongens, jullie bergingdeur staat open. Nou, de deur was opengebroken. Politie erbij, nou, die zagen de sporen van een koevoet. Zagen ze wel op het kozijn. En zo hebben ze hem opengebroken. Het hele slot is eruit, ja, waarschijnlijk door de koevoet dan, is er helemaal uitgevallen. Die lag op de grond. Deur open en gitaren weg. De eerste 2 gitaren, dat is emotionele waarde. Daar heb ik heel veel dingen mee beleefd. Met beide bands. En mijn derde gitaar, die had ik net een maand terug ongeveer, heb ik hem helemaal afbetaald. En nou is die weg. En dat is mijn Gibson SG Menace. En dat is een heel speciaal ding. Moet je eerst uitlezen waarom? Nou, er zijn maar een paar van. Er zijn maar een paar van in de omloop in Nederland. Nou, ik ben nu op pad om, ik heb flyertjes gemaakt waar ik mijn gitaar op heb gedrukt. Ja, en die ga ik uitdelen is een groot woord, maar in ieder geval bij specifieke mensen langsbrengen. In de hoop dat die misschien iets gezien hebben.
Of dat misschien iemand die nu aan het kijken is iets gezien heeft van mijn gitaren. En dan hoop ik dat, dat ik op de een of andere manier toch een tip van iemand krijg van hey, misschien hebben we jouw gitaren gezien of is ons iets opgevallen aan dit feit. Maar door jou is voorlopig nog net op. Ik ga absoluut nog niet opgeven, nee. Ik heb ze nog niet terug, dus ik heb nog wel iets te doen.